Heeft u wel wat van keertje mooi kregen? Jawel, jawel. We hadden de eerste partij wel zoen en nu de hele finale begint aan. Maar ja, we moeten ook een bier drinken, hè? Dus dat moet ook even. Krijg je hem wel wat van keertje mooi? Ja, zeker. We hebben de belangrijkste partij, hebben we Sjoen. Guido? Ja. En we wachten op de finale eigenlijk. En wachten tegen in Cincy, mooie tenten, mooie pilsje erbij. Nationaal, al die elk hier is een traditie eigenlijk. En dan wachten we tot de finale eigenlijk, hè? Ja. Hoeveel partijen heb je hem jongen en hoeveel pilsjes heb je hem? Wij hebben 12 omlopen met Sjoen. 12 omlopen? Ja. En hoeveel pilsjes? 12. Jochem. Best feest! Heb je ook al wat van de wedstrijden gezien? Ja, net nog. Toen de partij weer af was, denk ik even een pilsje drinken en dan weer door. Ja. Maar uiteindelijk, wat is nou belangrijker? Dat pilsje hier of dat keertje op Tjoekeloon? Ik denk beide. Het zoekelaan, dat smaakt het bier echt goed, maar het keertje en de bier dat is echt geweldig. Ja, zelfs uit Empen, hè, dat is uit Brabant of Gelderland, daar komen ze gewoon bij, hè? Om hier het keertje en de PC op het zoekelaan te zien.